weekdienst met de 2 grootste profeten van de Here. En we kijken nu naar een verslaglegging van de vervulling van de profetie van 11 januari 2021 en 31 juli 2021. De schokwekkende profetie en de verschrikkelijke vervulling van deze profetie in Oekraïne. Gezegende kijkers, dit is de tijd voor ons om wakker te zijn naar het feit dat deze oorlog is ingezet door Christus Jezus, de koning. En dat omdat de volken der aarde zich niet bekeerd hebben tot nu toe. Terwijl de grootste profeten van de Here al zo'n 20 jaar de volken der aarde oproepen tot berouw. En hij heeft ontzettend veel oordelen al op de aarde gebracht. Dan kunnen we denken aan het coronavirus, we kunnen denken aan het Zika-virus, het Ebola-virus. We kunnen denken aan de vele aardbevingen, ook in Japan, in Nepal, in Chili, in Mexico. Oneindig bijna, zoveel aardbevingen, tsunamis, gezegende kijkers, die via de 2 grootste profeten van de Here zijn gekomen. Dus wij moeten nu gaan luisteren, want deze verschrikkelijke oorlog, die luidt ook de komst van de Messias in. Mogen dat ons helder zijn, gezegende kijkers. Run that way. We've got to be mindful for the driver as well, okay? Let's move down this way against the wall. En laten we dit zijn verslaggevers, zeggen de mensen, die midden in een oorlogsgevecht terechtkwamen. Live gefilmd. Blijft u kijken, gezegende mensen. Dit wordt weer een geweldige dienst. We verwachten ook een preek van de Heer. We verwachten genezingen te zien. Dus weet u van harte welkom. Nodig ook uw kennissen en uw vrienden uit, lieve mensen. Want dit zijn de laatste dagen voor de komst van de Messias. We moeten deze verstandig gebruiken. Er komt een historische oorlog naar de aarde, een verschrikkelijke oorlog naar de aarde. Er was veel rook en bombardement. A ruthless attack on Ukraine's second largest city. Een grote aanval op de ene grootste stad in Oekraïne. Russia accused of using cluster munitions on a residential area of Kharkiv, home to 1.5 million people, 6 hours east of Kiev, the latest onslaught of the Russian invasion. Buildings set alight. Homes obliterated, missiles peppered the city, sticking out of the dirt near a playground and lodged in the kitchen in the center of an apartment complex. Russia's assault on Ukraine is intensifying. This is Kharkiv in the east of Ukraine. Another footage raises questions about Russia's conduct. This attack may have been a cluster bomb. They're banned by many countries, though not by Russia or Ukraine. Clusterbom zijn die niet geoorloofd zijn. It's clear on what we're seeing. Het is ook duidelijk wat wij zien. Ze zijn bereid om barbarische tactieken te gebruiken tegen onschuldige burgers. Also known as vacuum bombs during its offensive. Vacuum bombs suck oxygen in from air to produce a high-temperature explosion that can vaporize Hier wordt uitgelegd hoe een vacuumbom werkt. Lasts significantly longer than conventional explosives. An enormous explosion in Ukraine's second city region has been captured in chilling video footage. The blast is understood to have struck Chugev airfield in the Kharkiv region. In multiple clips of the incident shared on social media, a mammoth bright orange blast wave, which hangs in the air,
deze is seen erupting over the night sky. golf die It in de lucht comes blijft after the hangen. Ukrainian ambassador to the US Oksana Markarova said yesterday the Kremlin had used the devastating bombs, banned by the Geneva Convention, during airstrikes. Thermobaric or vacuum explosives, dubbed the father of all bombs, suck oxygen from the surrounding air to generate high temperature explosions. They can vaporize the human body and were first developed by the Soviet Union and the US in the 1960s. Other Russian attacks include this in Dat the lichamen northeastern town of vrijwel gewoon verdampen. Ukraine says Zo 70 soldiers died and makes this hitte. They use the Ze gebruiken vacuum bomb today, vacuumbommen. which is actually prohibited by Die the zijn Geneva feitelijk Convention. verboden Vacuum in bombs de ignite a fireball internationale that sucks in afspraken. all surrounding oxygen. They're a thermobaric weapon whose use is condemned by the international community. This is Die verified wapens footage zijn of an airstrike on dus Friday. afgewezen Now the door de city is internationale encircled. To gemeenschap. hold it under siege would be a war crime. But even if a war crime has been committed, justice zou er is a long road. It could come via the International oorlogsmisdaad Criminal Court begaan in The zijn, Hague. dan wordt het een Its lange prosecutor weg says, via de "I'm internationale satisfied that gerechtshof there's in Den reasonable Haag. basis to Maar believe er wordt that both gezegd dat er alleged wel war redelijk crimes is and dat er crimes against en humanity oorlogsmisdaden have been committed en in misdaden Ukraine." tegen de Our mensenrechten goal is to zijn protect the Russian Federation from military threats from the Western states, which are trying to use Ukrainians in the fight against our country. I would like to emphasize that we only strike military targets and only with high precision weapons. The Ukrainian side does not shy away from using peaceful civilians as a human shield. En ze zeggen dat Oekraïne de schuld is feitelijk, omdat zij de burgers van Oekraïne als een schild gebruiken. Claiming NATO countries were making aggressive statements against Russia. En hij zegt verder dat NAVO-landen te agressief spreken over Rusland. Dus dat het in feite, als er nu een no-fly zone gaat komen in het territorium van Oekraïne, dat is onmogelijk. Dat kan niet daar, over Oekraïne zelf. Je kan dat het in de omringende landen, dat daar iets wordt gedaan. Maar alles wat er in Oekraïne wordt gedaan, wordt gezien als een geweldpleging richting Rusland. Als een bedreiging. Elke seconde, als we dat zullen opmerken, dan zullen we toeslaan. Wereldoorlog 3. Russian Foreign Minister Sergei Lavrov has issued a chilling warning at any impending world war will become nuclear and destructive. Uitgegeven dat er een kernoorlog dan zal ontstaan en dat er destructie zou komen. De Franse presidentsfamilie die is geëvacueerd naar een speciale bunker. En het is niet echt een bunker, maar het is meer een hele ondergrondse stad die ze gemaakt hebben. Voorzien van de meest moderne zaken. En dus de president en zijn familie zitten dan in die bunker in Siberië. Dat wordt beweerd, staat er in deze krantenkop. There is a historic war coming to the earth. Er komt een historische oorlog naar de aarde. Ik heb een verschrikkelijke oorlog naar de aarde zien komen. Er was veel rook en grote bombardementen en veel geweerschoten, veel oorlog. Veel raketten, aanvalshelikopters, gevechtsvliegtuigen. Het is gewoon ongelooflijk. Kiev this morning is staring down the barrel of a Russian assault column that's reportedly up to 40 miles long. Uit Rusland komen, van wel 40 mijl lang. It's big, deadly and dangerous, groot, with hundreds of armored vehicles, tanks met and towed honderden artillery, gewapende and that it's heading toward the capital of 3 million people. En ze gaan Russia naar seems to be een changing hoofdstad met tactics. 3 miljoen mensen. So far, Russia has been using small group attacks heeft with Rusland kleine incursions into towns and groepsaanvallen cities, gebruikt. which the Ukrainian military has been able to repel. In steden waar in ieder geval het leger van What's Oekraïne coming looks more like heeft kunnen old, antwoorden. blunt Russian siege warfare. Wat It's er nu already op happening lijkt meer outside op of Kiev, with Russian forces oude attacking Russische Mariupol in the south, oorlogsvoering. home to a 500,000 people, with tragic Dit is een consequences stad and met een half disturbing miljoen images mensen. emerging. Satellite images show a Russian military convoy getting closer to Kyiv from the north. The head of the convoy most recently observed at an airport fewer than 20 miles from the city center.
Yeah, very sobering images that hele are coming out this beelden morning, giving an indication of the might of the Russian forces that are amassed just north of the capital, Kiev, and still heading down there. Those images show what we believe was a main armoured division yesterday that was certainly a few miles long. It's now put at more than 40 miles long. Die wordt ook steeds langer. En 6 maanden daarvoor zeiden de twee meest ontzagwekkende profeten van de Heren dat de Russische Alpha-gevechtsvliegtuigen dat die zouden beginnen om aan te vallen in Oekraïne. The fighter aircraft. Zijn gevechtsvliegtuigen. Those Alpha strike aircraft, they're called Alpha strike aircraft. Die Alpha gevechtsvliegtuigen, zo worden ze genoemd. The ones that strike, they go fast into the enemy territory. Die eerst het gebied van de vijand binnengaan. Even those pilots, they go on what we call suicidal missions. Die piloten gaan ook op wat wij noemen zelfmoordmissies. Because they are the ones who go normally and knock down the anti-aircraft missiles and all of them, the batteries, wherever they are. First of all, disarm them, knock them down. En zij zijn het die gewoon nog vooruit gaan en zij halen al die raketten die de andere vliegtuigen niet neerhalen, die ontmantelen ze. They are the ones that know them and they go and knock them out first before the other fleet now come. Dat team die kent ze en die weet waar ze staan en die gaat vooruit en die halen ze eerst neer en daarna komt nu de rest. En toen werd het 22 februari 2022. This is an ABC News special report. ABC News Russia's special full-scale invasion of Ukraine, the largest invasion of a neighboring country in Europe since World War II. The Russian military attacking from the south, the north, the east, taking out military installations and moving closer tonight on strategic cities. En ze komen dichter bij de strategische We saw steden. fighter jets flying over the city this Vliegtuigen boven de stad. as emergency air raid sirens wailed. Terwijl een noodalarm klonk. En dat de gevechtshelikopters zouden toeslaan. Ik heb een verschrikkelijke oorlog naar de aarde zien komen. In fact, I saw the fighter aircraft. Ik zag de gevechtsvliegtuigen. Those Alpha strike aircraft, they're called Alpha strike aircraft. Die Alpha gevechtsvliegtuigen, zo worden ze genoemd. The ones that strike, they go fast into the enemy territory. Zij gaan als eerste het terrein van de vijand binnen. Even those pilots, they go on what we call suicidal missions. Die piloten gaan op wat wij noemen zelfmoordmissies. Because they are the ones who go normally and knock down the anti-aircraft missiles and all of them, the batteries, wherever they are. First of all, disarm them, knock them down. Zij zijn het die gewoonlijk vooruit gaan en zijn al die anti-vliegtuigraketten. Anti-aircraft missiles and the batteries, wherever they are located, they are the ones that know them and they go and knock them out first before the other fleet now come. Die anti-gevechtsvliegtuigraketten, zij weten waar ze staan, zij gaan vooruit om ze uit te schakelen en dan komt de rest van de vloot. And then I saw the special operation forces in attack, the strike helicopters going also. En toen zag ik ook de speciale krachten die kwamen in de gevechtshelikopters. The Russian invasion was launched with terrifying speed and against a wide range of targets right across the country. En met veel doelen door het hele land. The long military build-up around Ukraine's borders finally unleashed
by order of the Kremlin. Helicopter gunships, fighter jets, missiles, tanks, convoys of armored vehicles are all involved in what Russia calls a military operation. Rusland noemt dit een militaire operatie. Toen zag ik de speciale troepen, zij vielen aan en de aanvalshelikopters. Toen zag ik de speciale troepen die aanvielen met hun gevechtshelikopters. Zij gingen ook. Een jaar en 1 maand daarvoor verkondigden de 2 grootste profeten dat Rusland zou beweren, Oekraïne zou opeisen vanwege dezelfde soort levensstijl en dezelfde taal die zij spreken. De Heere sprak met mij. Ik zie oneenigheid bij de grens. Ik zie een oneenigheid over het territorium. Dat is op komst. Eén land probeert een deel van een ander land over te nemen. Een ander deel. Ze zeggen nee, want zij spreken onze taal. Die mensen in dat gebied spreken onze taal. Die mensen in dat gebied leven zo zoals wij. Ze spreken onze taal. En toen werd het 23 februari 2022, een jaar en 1 maand later. I would like to reiterate Ik wil graag in gedachten brengen dat Oekraïne niet zomaar een buurland is. Het is een integraal onderdeel van onze eigen geschiedenis en cultuur en geesten. Van het begin af is in totaal geschapen door Rusland. Ontstaan door Rusland. Oekraïne wordt beschreven als een integraal deel van de Russische geschiedenis. En hij zei dat hij ervan overtuigd was dat de Russische mensen hem zouden ondersteunen. Let me emphasize once again that Ukraine for us is not just a neighboring country. It is an integral part of our own history, culture, and spiritual space, he said. These are our comrades and relatives. Wij zijn kameraden en familieleden van Oekraïne. To change the borders of another sovereign country by force. What President Putin has said loudly and clearly and is now demonstrated by the actions that Russia has taken is that what this is about door de actie van Rusland. Hoe het voor hem is. Ukraine being absorbed in one fashion or another into Russia. Die ziet dat Oekraïne opgaat op wat voor manier dan ook in Rusland. He wants to reincorporate it into an empire. Yesterday, Vladimir Putin recognized 2 regions of Ukraine as independent states. And he bizarrely asserted that these regions are no longer part of Ukraine and their sovereign territory. De minister-president van Rusland het bizarre uitspraak gedaan dat die delen van Oekraïne onafhankelijk zijn. En hij heeft de Russische troepen de ruimte gegeven om naar die regio's te gaan. Areas he recognized, claiming large areas currently under the jurisdiction of the Ukraine government. Who in the Lord's name does Putin think gives him the right to declare new so-called countries on territory that belong to his neighbors? This is a flagrant violation of international law and demands a firm response from the international community. Het is een schending van de internationale wetgeving. De 2 meest ontzagwekkende profeten van de Heere geboden ook dat de Verenigde Naties samen zouden komen. Ik zie een dispuut.
En ze zeiden nee, ze spreken onze taal in dat gebied. Die mensen in dat gebied, weet u, zo leven zij, zoals wij. Ze spreken onze taal. Dus ik zie een eenigheid over het territorium en ik zie ook betrokkenheid van de Verenigde Naties. Toen, op 20 februari, kwam de Veiligheidsraad bij elkaar. An emergency meeting called at Kiev's request. Members of the UN Security Council condemned Russia's move to recognize independence of breakaway regions in eastern Ukraine. In doing so, the US said Vladimir Putin had torn the Minsk agreement to shreds. Heeft daarmee de overeenkomst die binnen de Verenigde Naties geldt aan stukken The UN Security Council convened for an emergency meeting in New York last night. Russia's actions were denounced by several council members, including US Ambassador Linda Thomas-Greenfield. He calls them peacekeepers. This is nonsense. We know what they really are. This move by President Putin is clearly the basis for Russia's attempt to create a pretext for a further invasion of Ukraine. It's too late, my dear colleagues, to speak about the escalation. Too late. We spreken over de escalatie, mijn collega's. The Russian president declared the war on the record. Should I play the video of your president, ambassador? Should I do that right now, or you can confirm? Zal ik nu op de mobiel laten zien wat ze zeggen? Then don't ask me questions when you are speaking. Proceed with your statement. Anyway, you declare the war. It is the responsibility of this body to stop the war. So I call on every one of you. Dus ik roep iedereen op van u om alles te doen wat nodig is om die oorlog tegen te houden, te stoppen. We are seeing the greatest massing of troops, of missiles, of artillery, and of aircraft capability since 1945. Sinds 1945. It's clear that the Russian Federation's actions directly threaten this sovereignty, this territorial integrity of Ukraine. We all, each and every one of us, has an obligation to uphold the territorial integrity of other states, to oppose invasions, and to insist on the peaceful resolution of disputes. Russia's actions are an unprovoked violation of international law, of Ukraine's sovereignty and territorial integrity, and a direct contradiction of the Minsk agreements. Russia's aggression not only threatens all of Ukraine, but every member state and the UN itself. Unfortunately, the fake reality Russia wants to create is already having real consequences for the people of Ukraine and for the world. To date, Russia's war in eastern Ukraine has already killed more than 14,000 people. Nearly 3 million Ukrainians, half of whom are elderly people and children, need food, shelter and other life-saving assistance. En ze hebben voedsel nodig, ze hebben onderdak nodig en andere levensreddende hulp. En alle Russen zouden moeten zich afvragen hoeveel Russische levens is Rusland bereid om te offeren. Want dit zal een nieuwe vluchtelingencrisis bewerken. Met zoveel als meer dan 5 miljoen mensen die hun huis zijn kwijtgeraakt. En dit legt een enorme druk op de buren van Oekraïne. En vandaag is het duidelijk geworden dat Rusland nog een hogere prijs zal betalen als ze met deze verdrukking doorgaan. En op 26 februari kwamen de Verenigde Naties bij elkaar. The United Nations Security Council emergency session made it clear that Russia is waging this war on its own. Rusland deze oorlog zichzelf moet voeren. Rusland is geïsoleerd. Ze hebben geen enkele steun in de invasie van Oekraïne.
Ze blijven doorgaan met bommen neerlaten op Kiev en ze dwingen daarmee families hun rugzakken te pakken The measure will en now be taken to te the full schuilen. 193-member General Assembly, where only a simple majority is needed to pass. A special emergency session of the UN General Assembly. All 193 member states will have the opportunity to express their views on the Russian invasion of Ukraine. Uit te drukken over de Russische invasie in Oekraïne. It was the first such session in 40 years, a rare emergency session, only the 11th in United Nations history. It opened with the members de 11e in de geschiedenis van de Verenigde Naties. Although Russian strikes are reportedly largely targeting Ukrainian military facilities, we have credible accounts. Ook al zegt Rusland dat ze alleen militaire faciliteiten bombarderen, we hebben genoeg bewijs dat de doelen zijn burgerdoelen en dat ze grote schade aanbrengen. Het is escalerende geweldpleging en vele vrouwen en kinderen naar hen toe is totaal onacceptabel. Genoeg is genoeg. Oekraïne beschuldigt Rusland dat ze honderden Oekraïense mensen hebben gedood. Oekraïne noemt de bedreiging vanuit Rusland met kernwapens ook gekte. En toen op 1 maart kwam de Raad voor de Mensenrechten samen. Vandaag was er een noodsessie voor het Europese parlement. We vechten, zegt hij, gewoon voor ons land en voor onze vrijheid. Ondanks het feit dat alle steden in ons land nu geblokkeerd zijn, gaat niemand ingrijpen in onze vrijheid. Want geloof mij, elk plein, hoe het ook heet, het wordt nu vanaf vandaag het Vrijheidsplein. In elke stad in ons land. Niemand gaat ons breken. Wij zijn sterk. Wij zijn Oekraïners. Ik ben blij dat we vandaag ons verenigd hebben. Alle landen van de Europese Unie. Ik wist niet dat dit de prijs was die betaald zou moeten worden. Het is een tragedie voor iedereen, voor ieder Oekraïner. Dus een hele hoge prijs moeten betaald. Duizenden mensen zijn nu gedood. 2 en 5 dagen van volle invasie. We zien een staande ovatie. There was a mass walkout from the United Nations Human Rights Council during a speech by Russian Foreign Minister Sergei Lavrov. Speech vanuit de minister van Buitenlandse Zaken. En hij wilde een rechtvaardiging geven voor de invasie. Het regime dat stelt voor aan de buurlanden. Have increased significantly after the authorities based in Kiev started playing dangerous games linked to plans to acquire their own nuclear weapons. We cannot but respond to this real danger. Zegt Rusland dat Kiev gevaarlijke kernwapens heeft, dus we kunnen niet stil blijven. UN has to take a very strong stance in defense of its own principles of the UN Charter, because what Russia did to Ukraine is an attack on the UN foundations, on the foundations of our cooperation. It's an attack on all 190 to accept Russia. Van de Verenigde Naties om Rusland te aanvaarden hierin. Dat kan dus niet. En de kinderen in Oekraïne zijn diep in angst. En de raketten en bommen die uit de lucht komen. En de mensen in Oekraïne vragen wanhopig. Vragen om een no-fly zone. Wat is het alternatief? Om te bekijken hoe onze kinderen in plaats van vliegtuigen
What's the alternative for the no-fly zone? Wat is dan een alternatief voor de no-fly zone? Air defense system in Poland, in Romania. Er zijn systemen in Polen. Shield the Western Ukraine. NATO is not willing to defend. NAVO is niet bereid tot verdediging. En ze spreken over de derde wereldoorlog, maar die is al begonnen. U heeft het over meer sancties, minister-president. Maar Poetin wordt niet gesanctioneerd. Hij is in Londen, zijn kinderen zijn daar in Londen. Poetins kinderen zijn in Nederland, in Duitsland. In woningen. Worden die woningen dan aangevallen? Of, dat zie ik niet. Ik zie bij mijn familieleden, teamleden, waar huilen. We weten niet waar naartoe te vluchten. Dit is wat er gebeurt, minister. Ik wil zeggen dat ik me daar heel erg van bewust ben. Dat er niet genoeg is wat wij kunnen doen als de overheid van Engeland. Om u te helpen zoals u dat zou willen. Daar moet ik heel duidelijk over zijn. We hebben het over de no-fly zone. Vladimir Zelensky heeft gezegd. Unfortunately, the implication of that is that the UK zou inhouden dat will be Engeland engaged in betrokken zou down in beschietingen planes van de Russische vliegtuigen. With Russia. That's not something en dat is niet iets we can do that we've envisaged. And I think the consequences of that zijn. Ik denk dat de gevolgen daarvan truly very difficult werkelijk heel moeilijk zouden zijn. En de twee grootste profeten van de Here verbieden de snelst groeiende vluchtelingencrisis in Europa. Ik zie veel mensen rennen en zij brengen hun spullen naar vluchtelingenkampen en ze openen blikjes en oude soep en wat ook. Het was zo'n toestand. Europe is experiencing the fastest growing refugee crisis since World War II. Europa heeft de snelste crisis van vluchtelingen sinds de Tweede Wereldoorlog. En de woordvoerder van UNICEF zegt dat het inclusief 1 miljoen kinderen is. Meer dan 2 miljoen vluchtelingen. Ukrainian officials say humanitarian corridors have now opened to evacuate civilians from 5 key cities. Civilians in Ukraine are desperate to flee the violence, with hundreds killed and hundreds more injured. Nearly 2 million refugees have now crossed the border, almost half of them children. Vluchtelingen zijn nu de grens overgegaan, waarvan ongeveer de helft kinderen zijn. De metro wordt een bomkelder, schuilkelder. To help the people trying to flee. Arriving in neighboring countries with little more than a suitcase. Ze komen in naastgelegen landen met iets meer dan met niet veel meer dan een koffer. Women and children finally safe. With a warm meal, en daar zijn vrouwen en kinderen gered met een warme maaltijd en rust. Maar met die vluchtelingen komt er een stortvloed aan goedheid. Take a look at this video of people caring to pack what they can, leave via bus, train or car. En vertrekken via bus, trein of auto. In their thousands, they descended on the central railway station. Duizenden kwamen samen op de centraal station. Ze probeerden welke trein dan ook in te komen. Guards firing into the air, trying to maintain order. De beveiliging die schiet in de lucht om te proberen mensen in goede orde te houden. Maar dat is eigenlijk de angst voor het onbekende is zo moeilijk voor de mensen in Oekraïne. Oekraïne houdt haar adem in, terwijl de wereld toekijkt. Buurlanden, Hongarije, Polen, Slowakije, Tsjechië, ze zijn allemaal bereid om die vluchtelingen te helpen. Ik zag mensen rennen en vluchtelingen dingen brengen in vluchtelingenkampen en zij openden blikken en soep van over de datum aten ze en zo. Ze aten soep die over de datum was, het was zo'n situatie. Honderden vrijwilligers die soep uitdelen.
Well, here are his people protesting in the streets of Moscow just today under the threat of arrest. They're chanting, "No more war." And this is St. Petersburg, hundreds of miles away. As expected and true to historical pattern, the police arrested more than 1,600 protesters across Russia. This rally was just outside the White House in Lafayette Park. People around the world also showing their support for Ukraine. Demonstrators gathered in central London to denounce the actions of Russian President Vladimir Putin. And a similar scene was in Rome, people taking to the streets, waving flags and banners there. And in the country of Georgia, take a look at this, thousands protesting in the capital of Tbilisi. They're calling for an end to Russia's invasion of Ukraine. Tenen gezegd. Support Ukraine! USA support Ukraine! USA support Ukraine! Beelden wereldwijd zien we in Duitsland de protisten tegen deze oorlog. Terwijl God de Vader oproept tot berouw en inkeer over de zonde. Terugkeer naar God de Vader. Afkeer van de afkeer van God. Dit is een bewuste, koelbloedige en lang van tevoren geplande invasie, bezetting. Ondanks de leugens, ontkenningen en disinformatie zijn de ingrepen van het Kremlin duidelijk. Poetin is de aanstichter. Poetin heeft gekozen voor deze oorlog. En nu zullen hij en zijn land ten gevolge dragen. Dit is het begin van de Russische invasie in Oekraïne. Dus we willen als antwoord sancties neerleggen. En niemand geeft hem het recht om nieuwe zogenoemde landen te verklaren. Dit is een totale schending van de internationale wet en vraagt om krachtige antwoord van de president Poetin heeft de grootste bedreiging sinds Wereldoorlog 2, Tweede Wereldoorlog op de internationale gemeenschap gelegd. En de wereld die verwerpt hem vandaag. Heeft hij zijn plek in de slechtste Europese dictators. Het is totale onschuldige bevolking die wordt beschadigd. Wij verwerpen deze barbarische aanval en de cynische argumenten om deze te rechtvaardigen. Als president Poetin oorlog het is Poetin die de oorlog terugbrengt in Europa. En dit lijkt nog maar het begin.
grote ravage. Dorp wat weggevaagd is door Rusland. Diverse huizen verwoest in de nacht van 5 op 6 maart. Verschrikkelijke beelden op 3 maart. Nog een plaats in Oekraïne. Zie je lichamen die geofferd zijn in deze oorlog. Beelden van augustus 2021 van dezelfde plek en nu een spookstad onherkenbaar. De Messias komt, gezegende mensen. Mogen u wijs zijn? Mogen uw wijsheid u hierin niet tekortschieten? Want onthoud dat de eeuwigheid een hele lange tijd is. Het leven op deze aarde wordt ontmanteld. Bij iedere gelegenheid, als ik voor u kom, u de volken der aarde, dan zou u moeten opschieten en u moeten bekeren en Christus ontvangen en heilig zijn en u gereed maken. Het leven op de aarde. De Heer zegt in essentie dat Hij de hele aarde onder de rechtspraak van zijn 2 profeten heeft gebracht. Dat is heel duidelijk nu. Dit zou ervoor moeten zorgen dat u mijn woorden ernstig neemt, dat u zich bekeert en u gereed maakt voor de komst van de Messias. Alles wat gesproken moet worden, alles wat gesproken zou moeten worden in het bereiden van de weg voor de verheerlijkte komst van de Messias, dat heb ik gesproken. Maar ik ben getrouw geweest om het precies zo te spreken zoals God de Vader het heeft opdracht heeft gegeven. Mogen zij die dit horen zich bekeren en de weg bereiden voor de komst van de Messias. Laten de volken zich bekeren. Bereid de weg. De Messias komt. Welkom gezegende mensen bij de heilige aanbidding in deze bediening. Het is de grootste profeten van de Heer zijn het die de heilige aanbidding terug hebben gebracht in de kerk. Al het onheilige hebben ze uit de aanbidding weggelaten. En dit is een vieringsmidweekdienst, staat hier.
Naar speciaal onderwijs met de opstanding van de heiligen. Luistert u gezegende mensen, hartelijk welkom. Wat een prachtige gelegenheid om bij u te komen, gezegende mensen. We kijken nu naar de opstanding van onze Heer Jezus Christus. Het is de boodschap die de Heer nu naar de kerk heeft gebracht. En deze kwam voort uit het gesprek dat op 4 maart dit jaar 2022 kwam, de boodschap van de opstanding van onze Heer Jezus Christus. En in dat gesprek sprak de Heer over de opstanding van de rechtvaardigen en de tweede opstanding van de onrechtvaardigen. Dus we hebben de opstanding van de rechtvaardigen en de opstanding van de onrechtvaardigen. We zitten in het midden van een hele krachtige boodschap over de opstanding van de heiligen. Ik wil ook een paar hele belangrijke punten aan u overbrengen. Over het visioen van de Heer. De Heer sprak bij stem. Ze zullen ontwaken, sommigen tot het eeuwige leven, anderen tot eeuwige smaad en eeuwige afgrijzen. En dus, we hebben gezegd dat afgrijzen is een verschrikking van God. Als je ziet wat je gedaan hebt, dan zul je vol van verschrikking zijn. Heel duidelijk wederom. Zagen we dat het oordeel is, verdoemenis. Dat is het gesprek.
dat de Heer nu in de kerk naar voren brengt. Het is het gesprek, het huidige gesprek. En in dit gesprek, dat moeten we niet vergeten, dat kwam voort uit de boodschap van de verdrukking. Het visioen van 18 oktober 2021, nadat ik de wereldwijde dienst had afgerond. En ik preek over de verheerlijking van de kerk. De verheerlijking van de kerk bij de opname. Dat was 1 Johannes hoofdstuk 3 vers 2. En toen zorgde de Heer dat ik in slaap viel. En daar gingen we nu bij stem. En hij zei, ga ze vertellen dat wanneer de opname plaatsvindt, dan zullen zij lichamen hebben als het mijne. In essentie betekent dat gaan ze vertellen dat zij verheerlijkte lichamen zullen hebben als het mijne. Want wij weten dat de Messias nu een verheerlijkt lichaam heeft. Wij keken naar het verheerlijkte lichaam dat u zult hebben, wat uit dat visioen voortkomt van 18 oktober 2021. Dat werd het hoofdthema van de 5e internationale voorgangersconferentie, de voorgangers in het evangelie. En dus toen ik met u sprak over het verheerlijkte lichaam, dat het verheerlijkte lichaam er één is dat helemaal vervuld zal zijn met de geest, dat de geest van de Heere superieur zal regeren, zodat er geen vlees zal regeren over dat lichaam, dit lichaam van vlees en botten. We zagen heel duidelijk dat het lichaam een eeuwig, onvergankelijk en zoveel dingen die beloofd zijn. En wij zagen ook dat wanneer de Heer belooft in de Bijbel, dat zij die deel hebben aan zijn lijden, dat ze ook deel zullen hebben aan zijn heerlijkheid. En dat is in wezen verwijst ons rechtstreeks naar de belofte. De openlijke belofte, de openlijke uitnodiging, die de Heer in het boek Petrus hoofdstuk 1 zegt. Hij gaf een publieke uitnodiging aan de kerk, dat de kerk mag delen in zijn goddelijke natuur. De Heer is getrouw, zodat u zult delen in zijn goddelijke natuur. Hij spreekt heel duidelijk, hij heeft 2 keer over die ene hoorn gesproken. Deze ene hoorn tussen de ogen. En toen heb ik met u die boodschap onderzocht over de komst van de antichristus. En toen, tegelijkertijd, vanaf de 15 januari 2022, en dan de 27e, dan spreekt de Heer zelf nu, nog een keer. Hij laat maar veel vis zien, die gestorven zijn in de zee. Het zijn witte, verheerlijkte vissen. En ik heb u gezegd dat de interpretatie daarvan dat de heiligen zijn die vermoord zullen worden in de grote verdrukking. Dus gewoon een krachtige achtergrond voor dit gesprek. En dan zegt hij, vertel hen. 4 maart, als zij zeggen, zij zullen ontwaken, sommigen tot eeuwig leven, sommigen tot eeuwig maken en eeuwig afreizen. En daar waren wij, gezegende mensen, in dit doorgaande gesprek vanuit de hemel, in zijn troon in de hemel. Het is een rechtstreeks gesprek met de kerk, het meest verbijsterende moment. Een hele schokkende tijd. En wij zagen dat de wederopstanding heel belangrijk is. Dat vandaag de dag dat de reden dat in de kerk de kreupelen niet lopen daarbuiten, dat de blinden niet zien en de kerken daar. Alleen hier ziet u veel kreupelen opgericht worden, blinde ogen en de genezingsdienst die alsmaar doorgaat. Buiten is er geen bezoek. En dat hangt samen met het soort evangelie dat zij aangenomen hebben. Deze generatie heeft voor zichzelf een zachter evangelie gemaakt, van gemakzucht. Een evangelie dat past bij hun levensstijl. Ze noemen het welvaart-evangelie.
En dat hebben ze liever om aan te nemen. Dus ze hebben het evangelie van het kruis losgelaten. Dat betekent Christus Jezus gekruisigd en opgestaan. Dus we hebben gezien dat de eerste kerk, dan zien wij heel duidelijk dat de eerste kerk, die de Heer heeft opgericht, een kerk was gezegende mensen. Hier ziet u de massale Menengai 4 samenkomst van 30 en 31 december 2021. Schokwekkend wat de Heere daar gedaan heeft. De volken der aarde kwamen daar samen, gezegende mensen. U moet hiervan weten en u moet er ook bij zijn in de maand juni of juli van dit jaar, wanneer de Heere wederom de volken der aarde heeft uitgenodigd voor een ontmoeting met hem, gezegende mensen, zo vlak voor de komst van de Messias. Dit is immens, dit is geschiedschrijvend. Miljoenen mensen kwamen samen, gezegende kijkers.